Hallo. Ja, ik ben er weer. Hallo allemaal. Ik wil eigenlijk vandaag eens beginnen met een liedje. Je kent het vast wel. Ben je groot of ben je klein? Zullen we het proberen? Ben je groot of ben je klein of ergens tussenin? God houdt van jou. Ben je dik of ben je dun of ben je blank of bruin? God houdt van jou. Hij kent je als je blij bent, hij kent je als je baalt. Hij kent je als je droevig bent, hij kent je als je straalt. Het geeft niet of je knap bent, het geeft niet wat je doet. God houdt van jou, hij is vol liefde. God houdt van jou. Hé, hey, weet je waarom we dat liedje zingen? Dat liedje past heel mooi in het verhaal. Het verhaal gaat namelijk over blij zijn, of verdrietig zijn, of boos zijn. Let maar goed op wie de blij of verdrietig of boos is. Misschien kun je dat dan straks thuis vertellen. Het gaat over Abraham. Abraham is inmiddels al ongeveer 103 jaar en Sarah is dus dan 93. Isaac is inmiddels ook 3 jaar, ongeveer, bijna 4 misschien. En Ismaël, die is een jaar of 17, is al een hele grote broer voor Isaac. En omdat Isaac geen moedermelk meer nodig heeft, is het feest. Een groot feest, want dat betekent dat hij groot is. Het is heel gezellig in de tent en eromheen. En er is lekker eten en drinken. En nou ja, de kinderen kunnen spelen overal. Maar dan ziet Sarah ineens. Lucky pucky. Ismaël is Isaac aan het plagen. Sarah wordt boos. Ze gaat naar Abraham. Abraham, ik wil niet langer dat Ismaël hier blijft. Weet je, hij plaagt Isaac. Ook nu. En dat doet hij elke keer al. Hij plaagt zomaar. Nou. Dan kun je indenken dat Abraham dat helemaal niet leuk vindt. Want Ismaël is ook zijn zoon, hè? Abraham zegt dan ook tegen Sarah: nee hoor, komt niks van in. Ismaël is ook mijn zoon. Die blijft hier. Hij hoort bij mij. Nou, Sarah is een beetje verdrietig. Dat gaat zo niet goed, denk ze. Dat gaat niet goed zo. Dan hoort Abraham iets. Abraham. Oh, wie roept hem? Oh, dat is God. Die kent hij wel. Abraham, zegt God. Je moet doen wat je vrouw Sarah gezegd heeft. Jij moet Ismaël en Hagar wegsturen. Want Ismaël is niet de beloofde zoon. Dat is Isaac. Ismaël moet weg. Maar, zegt God, ik zal ook voor Ismaël zorgen. Altijd. Ismaël zal een groot volk worden. Gewoon omdat het ook een zoon van jou is, Abraham. Maar hij moet wel weg. Als God het zegt, nou, dan moet je het wel doen, hè? Dus Abraham roept de volgende dag Hagar en Ismaël bij zich. Hij zegt: sorry jongens, jullie moeten weg. Ismaël plaagt Isaac te veel. Ze krijgen brood mee, water voor onderweg. En dan worden ze weggestuurd. Daar gaan ze, de woestijn in. Misschien dat Ismaël nou wel spijt had dat hij Isaac zo geplaagd had. Maar ja, niks meer aan te doen. Ze gaan weg. Ze moeten weg.
Ze lopen. En steeds weer. Elke keer als ze dorst hebben, drinken ze uit die zak. Als ze honger hebben, nemen ze wat brood. Maar dan is de zak water leeg. Mam, ik heb nog dorst, zegt Ismaël. Ja, kan wel, joh, maar het water is op, zegt Hagar. En ik zie hier nergens een put. En ook geen plas met water of zo, geen rivier. Mam, ik heb zo'n dorst, zegt Ismaël later. Mam, ik kan niet meer, mam, ik kan echt niet meer. En hij valt zomaar in de woestijn. Gelukkig is er nog een struikje in de buurt. En Hagar die sleept Ismaël zo even onder die struik. Zo, dan ligt hij toch nog een beetje in de schaduw. Zelf loopt ze wat verder op. En ze gaat zitten. Ze moet huilen. Waarom? Waarom? Oh God, waarom moeten we hier in die woestijn sterven? We hebben zo'n dorst en we kunnen niks drinken. Maar dan hoort zij ook de stem van God. Die stem die heeft ze al eerder gehoord. Ze kent hem. En God zegt, Hagar, sta op. En geef die jongen te drinken, want hij zal een groot volk worden. Nou, dan moet je dat toch wel doen. Hagar staat op en dan ziet ze de put. Ze zijn vlak bij een put, maar ze had hem niet gezien. Er was zand overheen gegaan. Ze gaat naar de put toe. En gaat water putten. Die zak weer helemaal vol. Voor Ismaël en voor zichzelf. En dan kunnen ze er weer tegenaan. En weet je, het mooiste wat God beloofd heeft. Je kunt altijd op mij vertrouwen, zegt God. Ik zorg voor jullie. Nou, dat is mooi. En weet je, God zorgt ook voor ons allemaal. Voor jou en voor mij. Of we nou blij zijn, of verdrietig, of boos. Maakt niet uit. God ziet het. Hij is erbij en toch zorgt hij voor ons. Hij wil ons altijd helpen. En daar is ook een liedje van. Een liedje dat heet... Opent uw mond. Dus doe je mond open. Eis van mij vrijmoedig. Dus je mag alles aan me vragen. Niks is te gek. Op mijn trouw verbond. Dus ik heb een verbond, een belofte gedaan, dat ik jullie trouw ben. En daarom wil ik het jullie geven. Al wat u ontbreekt, nou dus alles wat je mist, wat je niet hebt, schenk ik ze. Zo gij het smeekt, dus geef ik je, als jullie hierom vragen, mild en overvloedig. Dus ik geef niet een klein beetje, zegt God. Nee, ik geef het heel veel. Laten we het maar zingen. Open uw mond, eis van mij vrijmoedig. Op mijn trouw verbond al wat u ontbreekt. Schenk ik, zo gij het smeekt, mild en overvloedig. Ja, weet je, als je heel veel van God gekregen hebt, kun je ook uitdelen. Kennen jullie misschien dat liedje nog van die vingerhoed? Overvloeiend, overvloeiend, mijn vingerhoed is vol en overvloeiend, want de Heer redde mij, daarom ben ik nu zo blij. Mijn vingerhoed is vol en overvloeiend, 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 mijn beker is vol en overvloeiend, want de Heer redde mij, daarom ben ik nu zo blij. Mijn beker is vol en overvloeiend, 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 mijn emmer is vol en overvloeiend, want de Heer redde mij, daarom ben ik nu zo blij. Mijn emmer is vol en overvloeiend. En zullen we de Heere God danken en vragen of Hij bij ons is.
ook vandaag. Vader in de hemel, dank u wel voor alles wat u geeft. Dank u wel voor uw liefde. Of we nou boos of verdrietig zijn of blij, we mogen altijd bij u komen met alles. En u altijd alles vragen. Niks is te gek. Dank u, Heer. Wilt u ons ook helpen om heel dicht bij u te leven? In Jezus' naam. Amen. Hey, en als je je vanmiddag verveelt, dan heb ik nog wel een leuk werkje. Misschien hebben jullie al van die kartonnen bierviltjes. Die mooie ronde. Die kun je op een mooi blaadje leggen. Dan trek je ze helemaal om. En dan kun je een aantal keren doen. En dan ga je ze kleuren. Die rondjes die je getekend hebt. Eén rondje. Maak je bijvoorbeeld met geel en oranje en rood. Want het is blij. Misschien weet je ook wel kleuren die bij boos passen. Nou, kleur je daar een rondje mee. Misschien weet je ook wel kleuren die bij verdrietig passen. Kleur je daar een rondje mee. En als je dat gekleurd hebt, knip je ze uit en plak je ze weer op het bierviltje. En dan maak je er een mooie smiley van. Dan kun je op die blije, zo mooie lach tekenen met mooie pretoogjes. En dan heb je veel leukere bierviltjes. En dan kun je nog eens weer denken aan Abraham, Isaac, Ismaël, Hagar en Sarah. Aan dat verhaal wat ik net vertelde. Nou, ik wens jullie een hele gezegende week. En veel plezier. Doeg!